Mijn hobby's zijn slotracen en schildpadden. En zoals je ziet, hier liggen er 3 van die draakies. En ja, de raceauto erbij. Dat is onze hobby. En dit doen we al 25 jaar. Met beesten, gecombineerd met raceautootjes. Aparte combinatie. Ja, maar toch leuk. Ik heb er ooit eens een tik aan overgehouden met schildpadden. En ooit eens met een racebaantje begonnen bij opa thuis. En ja, dat is een beetje heel erg uitgegroeid op deze manier. Ja. Tot een eigen winkel en een hele verzameling van die grote beestjes. Dus, waarvan er 1 niet rustig blijft zitten. Dus. Maar wat vind je nou mooi, jongen? Het eigenwijze, het koppige. Het zijn prehistorische dieren die echt doen wat ze willen. Je kunt ze niks leren. Gaat hij ergens overheen, dan gaat hij. Je kunt hem niet tegenhouden. Je kunt ze niks leren. Het is echt koppig. En zoals het hoort. En dat zijn ja, de leukste beesten. En het racen? Het racen, ja, dat is op zich een hele leuke hobby wat je met elkaar doet. En liefst in teamverband. Maar racen we echt door heel Europa onze wedstrijden. Maar je kan net zeggen dat Johan Leefhebber van snelheid binnen. Nee, het is heel tegenstrijdig. Dit is super langzaam. Maar toch kunnen ze heel snel, want ze zijn in staat om een levende muis te vangen. Als ze het op hun heupen hebben. En ja, de andere kant is natuurlijk wel heel snel met die autootjes rijden. Zo snel mogelijk je rondjes. Binnen een aantal secondes. En ja, in Sint-Anne hebben we een baan liggen van 25 meter waar we toch presteren om onder de 4 seconden te blijven met die autootjes. Voor 1 rondje. En dat is toch wel echt snel. Dus je bent mooi in balans. Ja, zwart en wit, hè? Heel traag, heel snel. En dat is onze hobby. En ja, hier kun je zoveel mee. En dat is zo leuk om naar te kijken. Nou, jaren geleden ben ik ooit een dreksterbaan tegengekomen met 2 lopende ratten erop. Of rijdende ratten. Nou, heel leuk. Maar ooit eens een keer een tatoeage laten zetten. Ik zeg, weet je wat? De volgende tatoeage wordt iets leuks. Wordt de dreksterbaan met 2 schildpadden erop. Nou, met Michel. Nou, zal ik je laten zien wat ze ervan gemaakt hebben. Deze tatoeage is het geworden. En ja, ik vind hem wel leuk. En dat is echt de hobby gecombineerd. En racebaan en schildpadden. Op die manier hebben we dat laten doen. Wij zitten hier in Tjerkwiet in oude Sint-Peterskerk. Dit gebouw dat is gerestaureerd, zijn monsieur, want het ziet er schitterend uit. En daar hebben heel veel mensen naar mij in. En toen ging ze mij altijd eens vragen, kies ik eens wat waarom van die mensen. Nou, dan moeten we dus op deze kunstmanifestatie komen. Van alle mensen uit het dorp, die alle 100 dingen maak je maar een hand om dat zijn te laten. Maar kan je nog wel ontzettend houden worden? Nee, dat zul je zelf wel. Dit is een enorme voorbereiding geweest. Alle banken, hier hebben 48 platen hout in verwerkt. Hier is 118 strekkende meter stof in verwerkt. 138 meter latjes mee erin verwerkt. Dus, zal ik maar ophouden? De moment een prachtige verlichting wat we aanlezen moesten. Dus ja, hier ontbreekt niks. En Toch een heleboel je verspiekeren. de hele boel hebben we verspiekeren. Ja. En daar hebben we 14 dagen met de gang geweest. Maar, ze is nou zelf. Maar wij had iedereen nog nooit zeggen in dan? Nou, die heeft met een party en met deze. Dus, maar dat ken je net, dat zien we zelf wel. Ja, dat zien we zelf wel. Maar vind je dat mooi in die opstelling? Ja, prachtig. Ja, zeker. Dus, ja, dat is geweldig, hè? Dus je bent een beetje museumdirecteur nou? Nou, op het ogenblik even, maar dat viel ik me net, hè. Nee, dat viel ik me net. En ik ben net weer tegen geweldige collega's natuurlijk, hè. Die man. Maar misschien hoe prachtig, die naam er al hier op staan. Deze man, die moet je hebben. Ja, Aardevries. Dat is toch geweldig?
Maar ze hebben gezegd, hij glundert erover. Dat ik dat zeg. Jo glundert hier ik van. Ja, nou, het maakt toch ik net maar zoiets. Heel kerk wordt glundert. Eigenlijk wel, ja.